Hallo lieve Linda TV-kijkers, mijn naam is Mickey Hoogendijk en dit zijn mijn 25 favorieten. Als het nu tegenwoordig maar vegan en glutenvrij is, het wordt wat moeilijker. Tamara Lempicka, zij was eigenlijk de eerste cubistische vrouwelijke kunstenares. Lente. Superclub natuurlijk, jaren voor gewerkt. Bij mannen handen vind ik heel erg belangrijk, mooie handen. En bij vrouwen ogen, ogen natuurlijk. Mijn werk gaat alleen maar over ogen. Ayn Rand sowieso, Atlas Shrugged in The Fountainhead, absoluut mijn favoriete boek. Helmut Newton, mijn grote inspirator. Mijn moeder, maar die is er niet meer. Ik denk de eerste keer voor mijn glijbaan. Als kind, serieus. Dat weet ik nog zo goed, dat wilde ik zo graag. Ja, moet ik natuurlijk Linda zeggen. Er is er één die altijd gezongen wordt als ik thuis kom in Amsterdam en dat is Mag ik dan bij jou? Fotografie. Ik open weer een expositie in het Jan Kunne Museum in Os. Het heet Powervrouwen, dus kom kijken en dan kunnen jullie zelf bepalen of er talent is. Wit. Is dat een kleur? Ik vind wit mooi. Hoofdpijnpilletje? Nee. Ja, vroeger niet meer. Niet meer nodig. Ja, die wil ik heel graag lezen, maar die heeft niemand meer. Maar ik logeer bij mensen en die hebben het NRC-parool en alles. Heerlijk om daarheen te bladeren. Ça m'est égal, je m'en fous. Kan me niet schelen, ik ben niet gek. Je m'en fous, ik ben niet gek. Dat was altijd tequila. En dat is het nog steeds. Tequila. Amsterdam is de mooiste stad van de wereld. Ik wil graag door de grachtjes fietsen, varen. Toen ik klein was, keek ik voor het eerst naar Sneeuwwitje. En dat vond ik heel erg eng. Maar die is wel blijven hangen. Ja, stroopwafels natuurlijk. Die mis ik vreselijk in Los Angeles. Die heb je wel, maar de echte, die hier op de markt gemaakt worden, is lekker warm. Ik hou niet van daten. Ik date niet. Ik weet niet hoe het moet. Echt niet. Ik snap het niet. Eigenlijk het leven. Mensen, vooral oude en gebroken mensen, geven me altijd heel veel inspiratie. Zij gelooft in mij. Nee, dat zo gaat het helemaal niet. Zij ziet toekomst in ons allebei. Ja, oh, misschien zo dan. Hey,